nou al moe van elke dag zijn RIP's. Is net gang, elke dag worden geschikt. Nog een story op je nies, nog een maas hart gebreekt. Een man is nou al moe van elke dag zijn RIP's. Is net gang, elke dag worden geschikt. Nog een story op je nies, nog een maas hart gebreekt. In 2021 toen schiet de man zijn broertjes zat. Hij was in zijn gangster, maar zijn leven was gevat. Als hij leven uit de naag en ik was like, what the fuck. Aan de tijd kan een man je land op je konenblok met een papzak. Hij die dan leven, die boel nog aan praten, was heel naar kak. En al mijn weet was wie was ik, man, ik kan enig in het hij die de skanen wil ik nog opvoer, die schieterij zijn wat. Hij die dan lopen zomaar door, toen met een bottel in de kas. Hij was good times, die hele youth die uit zijn. Die way die ouwens braai achter sopperij. Good life, maar dan het gezien en mijn hart is een klomp pijn. Toen vat ik maar die boek en die pen en begin te rijm. Een man is nou al moe van elke dag zijn RIP's. Is net gang, elke dag worden geschikt. Nog een story op je nies, nog een maas hart gebreekt. Een man is nou al moe van elke dag zijn RIP's. Is net gang, elke dag worden geschikt. Nog een story op je nies, nog een maas hart gebreekt. Weet je hoe kak is het voor mij? Ik huil en ik strijd. Is alsof ik mezelf elke dag wil beklein. Net die feit, je gaat niet meer mijn dochter terugkrijgen. Ik versta niet, hoe kom God gee en weer terugvat. Of misschien is het wat ik verdien, maar ik wens, ik kan er nog niet één keer zien. Of misschien is het wat ik verdien, maar ik wens, ik kan er nog niet één keer zien. Een man is nou al moe van elke dag zijn RIP's. Is net gang, elke dag worden geschikt. Nog een story op je nies, nog een maas hart gebreekt.